Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Mijn kast gaat steeds los en daarom ga ik hem vastlijmen. Dit doe ik met de Fixal High-Tech lijmkit. Deze kun je gebruiken om mee af te kitten en te lijmen. Ik spuit een beetje van de kit ertussen. De Fixal High-Tech kun je gebruiken voor de zwaardere klussen, maar vandaag laat ik je juist de kleine klusjes zien, zodat je weet dat je ook de kleine klusjes in huis netjes kunt afwerken. Ik druk de panelen van mijn kast goed aan. De overtollige kit kun je zeer makkelijk schoonmaken met de schoonmaakdoekjes van Soudal. De doekjes zijn zeer handig om mee schoon te maken. Met name als je bijvoorbeeld beglazingskit aanbrengt, dan doe je er verstandig aan om gebruik te maken van deze doekjes. In de beschrijving vind je de linkjes waar je de materialen kunt kopen, maar als je de materialen via mij inkoopt, dan krijg je van mij altijd wat doekjes erbij, zodat je deze kunt gebruiken bij het schoonmaken. Je kunt alle materialen die je in mijn filmpje ziet, via mij inkopen tegen groothandelsprijs. Hiermee ben jij goedkoper uit en nog belangrijker, je sponsort daarmee mijn kanaal, zodat ik nieuwe filmpjes kan blijven maken om jou verder te helpen bij het klussen. Dus maak er gebruik van. Omdat ik niet graag wil boren, lijm ik ook deze plankjes vast op de muur. Het voordeel van de Fixal High-Tech is dat hij geurloos is. Zeker in een kinderkamer als deze wil je niet dat je kinderen nog 3 dagen in de stank zitten van de lijm. Je brengt de lijm aan, drukt hem goed vast tegen de muur en hij zuigt zich goed vast aan de ondergrond. Het is afhankelijk hoe zwaar je onderwerp is en hoeveel kit je kunt aanbrengen om te bepalen of je hem nog even moet ondersteunen of niet. Ik ben van plan om een grote stoeprand vast te kitten aan een muur en dan kijken of ik erop kan staan. Wil je dat een keer zien? Laat het me dan weten in de reacties. Zo direct ga ik je alleen vertellen wat ik er niet mee zou doen, dus blijf nog even kijken. De overtollige kit kun je weer netjes schoonmaken. Met de Acryrub CF2 kit ik de naden nog even mooi en netjes dicht. De CF2 staat voor Color Fixed en dat betekent dat je in de toekomst geen verkleuring op de kitnaden gaat krijgen als je later met verf gaat schilderen, wat veel acrylaatkitten wel doen. En de 2 staat voor 2 systemen. Dit betekent dat je hem kunt overschilderen met watergedragen verf of terpentineverf. Deze kit heeft een hele mooie vulling als die droog is en blijft heel stevig in zijn vorm staan na droging. Ook deze kun je via mij inkopen door te mailen naar info@schildersbedrijfedens.nl. Vind je het mooi? Geef dan een duimpje. En vergeet niet hieronder te abonneren. Met de Fixal High-Tech kun je dus allerlei zaken vastkitten als je niet wil boren. Dit stoeltje was na 1 dag al kapot, maar na het lijmen is hij al weken goed. Je kunt de High-Tech ook overschilderen met watergedragen verf of terpentineverf. Maar wat je er niet mee moet doen, is hem gebruiken als een beglazingskit. Hiervoor heb je echt even de glaskit TS van Soudal nodig als je van plan bent om ramen af te kitten. Alleen vinden mensen het afkitten van ramen best lastig te doen. Nou, hier in het midden van het scherm vind je een filmpje waarin ik je stap voor stap leer hoe jij heel mooi kunt afkitten met een beglazingskit. Ga het filmpje gelijk kijken, zodat jij ook deze werkzaamheden goed kunt uitvoeren. Abonneer je snel op mijn kanaal als je mijn dochter niet aan het huilen wil maken. Gun haar zoveel mogelijk blauwe duimpjes en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios.